Ik ben aan de wal geboren. Daar zat ik in een kinderstoel. Daar werd die oude Sint-Stef verstoren. Besproken werd van moel tot moel. Hij stiet er als een trouwe wachter. En hij droeg de oude keizerskroon. En al won ik ook op 3 hoog achter. Het is er net alsof ik in een villa woon. En als ik de Sint-Steven storen zie, ja dan ben ik